Ja. Lommel Centrum 1:30 vanmiddag. Enkele vrijwilligers leggen de laatste hand aan de sponsorborden rond het parcours. De profronde is al aan haar 9e editie toe. En deze Frans Steeuwens uit Lommel was er telkens bij. Geweldige ervaring in het begin. Hè. Zou het lukken, zou het niet lukken, zou er volle komen. 2000 man, 3000 man. Ja, we hebben hier in Lommel altijd goede vedetten gehad, hè. Tourvedetten. Door het wegvallen van Peer is de profronde het enige natourcriterium in onze provincie. En kon het zo ook de datum van de wedstrijden Peer, namelijk 30 juli, overnemen. En dat scheelt organisatorisch een slok op een borrel. Je kan het draaien of keren gelijk je wil. Die woensdag is nog altijd iets makkelijker om de opbouw. U ziet hier achter ons de VIP-ruimte. Daar is men maandag al mee begonnen met die op te bouwen. Anders gebeurt dat allemaal op die maandag voormiddag. Zeer hectisch, waar dat nu eigenlijk een beetje de nodige rust ontstaan is. Don de Wit, die een begrafenisondernemer. Witters. Ja, dat stond ik. De kracht van de profronde zijn de vele vrijwilligers, in totaal zo'n 130. Daar horen ook deze seingevers bij, die naar eigen zeggen bezeten zijn van de koers. Ik ga een verhaal vertellen. Ik was bij de Jezuïeten. En ze vroegen mij wie God was. En ik noemde Rick van Looy. En ik heb de hele nacht pataten moeten gaan pitten van de Jezuïeten. Rick van Looy staat niet aan de start. De huidige gele trui uit de Tour wel, Vincenzo Nibali. Net zoals vorig jaar kon de organisatie dus de Tourwinnaar strikken. Maar het wordt er volgens Daams niet makkelijker op om grote namen naar de criteriums te halen. Ik herinner me nog de eerste uitgave. Waren wij in april al in Eindhoven om te onderhandelen met de mensen van Cycling Service die als tussenpersoon dienen in het hele verhaal. En nu begint die onderhandeling eigenlijk pas te lopen vanaf half juni. Maar het wordt er zeker niet makkelijker op. Naast de profs rijden er ook heel wat jongeren hun criterium in Lommel. Zo is er zelfs een team uit de Verenigde Staten. Het ontzag voor de toerrenners is groot. It feels pretty cool. This is probably the biggest race we've done since we've been over here. And first cobbled race, so it's going to be a lot of fun. And it looks like it's going to be a good strong field today. Om 3:30 zijn de nieuwelingen aan hun profronde begonnen. De echte kanonnen gaan om 8 uur van start.